Patrick. Jullie zijn het team. Vanaf is de keeper, jullie mogen aan die kant. Moet ik hem nog? Ja, je mag erachter. Ik ben goed. Ja, laat maar zien. Ook meespelen, maar de rest van de vier mogen niet achter de... Met twee voeten. Van bij William zag je dat hij zijn benen is als je dan een beetje klein zit. En je kan eventueel met je handen. Als jij één keer mooi doet, jij uit, dan ga je weer. Snap je? Als de bal uitgaat, Als de bal uitgaat, dan gaan de andere dan Peter. je mag niet lopen met de bal. Peter op de bank gaan zitten en Frank Ja, als je die op naar de film gaat blijven. Dat hoef je nu niet te doen. Bedankt voor jullie hulp. Het hele ding moet ik ook. Ja, als de keeper hem zelf heeft. Ja, het hele ding mag ik Als de keeper hem zelf heeft. Ja, dan heb je gewoon weg. Ah, oké.